Wat je doet. Welke keuze maak je vandaag? Ay Dios, mi dase cosa mi me esforza. Oh God, ik kan het ik doe het gewoon op mijn eigen houtje. Vamos, tranquilo Dios. God, maak je geen zorgen. Wees maar rustig. Mi te vais com pastor Marshall. Ik ga met pastor Marshall. Nós te ministrar tigi. En dan gaan we een beetje de bedienen zo. Ik pedi pastor Marshall as oração para mim. En dan zal ik broeder Marshall vragen om een gebed voor mij te doen. En toen dacht ik goed met mij. En dan komt het helemaal goed met mij. Abita bota na turno. Vandaag ben jij aan de beurt. Abo coração me mãe. Jouw hart vanmorgen. Abo coração me mãe. Jij vanmorgen. Com tanto gente por rechazado. Dat misschien echt verworpen bent door heel veel mensen. Tanto coisa que bom mês, tanto decisão que batu, ma. Dat zoveel beslissingen dat je zelf hebt genomen. Hoe wou doen caminho robes. Dat je echt op een verschillende weg zou kunnen brengen. Quando a boude influência de gente of não. Als het onder de invloed van andere mensen zijn of niet. Bahasie. Je hebt het toch gedaan. Na porta da toca. Dan komt het aan jouw deur. Pero Dios te mente pavo. Maar God is er vanmorgen voor jou. En hij zegt tegen jou, mijn kind. Ik ben er voor je. Ik ben er voor je. Ga mee met mij vanmorgen. Proverbios 16, versículo 3. In het boek van Spreuken, hoofdstuk 6, vers 3. En Proverbios 16, versículo 3 te dice. En Spreuken hoofdstuk 6, vers 3 zegt. 16, 3, ¿sí? 16. Spreuken hoofdstuk 16, vers 3. Pone tu lo que vos así de man di Señor. Y vos planan lo realiza. Vertrouw bij je werk op de Heer en je plannen zullen slagen. Agora tem uma visa com assunto de reisbureau, não é? Não viene de comprar ticket bij Curaçao aqui. Net zei ik over de reisbureaus dat heel veel mensen tickets kopen en naar Curaçao gaan. Tremendo. Pero hobby não tem nem coração, eu não quero aqui. Maar velen hebben in hun hart om gewoon hier te blijven. Pero door die amistad dan. Maar door vrienden. Anto nanda bij mee. Dan gaan ze toch mee. Aqui, pouca televisão, meter de 27 em casa. Ze hebben zo'n grote plasma-televisie van 1,27 in de huis. Met een bendición, maar nós podemos tudo lo que nos coração deseja. Pero, hobby bia, nós temos sabe que nós pedimos, Senhor. We moeten echt weten wat we aan God vragen. Nós podemos pôr tudo lo que nós devemos demande, Senhor. Als we alles wat we willen doen echt stellen in de hand van de Heer. E vou plannen lo realizar. Dan zullen plannen echt een wortel krijgen. We conhecem persoon que sabe de muito para aqui na ano passado, mas papi de alert, o tabi na Thailand. Ik ken een persoon, volgens mij heb ik over hem gesproken, Lurt. Pero estava um hamburger, estava hace turcos. Maar hij was een man die alles deed. Estava de uma placa. Hij had heel veel geld. Ele vai entrar na Alemanha. En hij is in Duitsland gaan werken. Manager de Hotel Grande. Hij was manager van een groot hotel. Ele trabalha op placa mesmo. En hij was echt Manza, heel rijk. baixa, estava da baixa euro. Hij had echt heel veel geld. Ora ela cambia placa na aqui. En toen hij klaar was, dan heeft hij het geld genomen. E bij Thailand naar Phuket. En hij is gegaan naar Thailand. En hij compra hotel grande. En daar heeft hij een groot hotel gekocht. Estava de Dios. En hij was echt toch God. Sabe da palavra imensa visão. Dit zijn de woorden die hij zelf tegen mij heeft gezegd. Tem possibilidade Dios a poner net en para me sinta caminda e coisa passa. Want ik had de gelegenheid, God heeft me gewoon daar gezet wat het is gebeurd. Com ele vai passa de Phuket para Kaolack. Com outro lugar mais chiquito. En hij is gegaan van de ene plaats naar de andere plaats in Thailand. Estava em Jessing como é. En hij had 15 vrouwen. Essa cara vai que estranho, não? Turta sa, cada tem para si. Maar ze wisten wel welke plaats ze moesten nemen. Ante estava da hasi e desse assim, lo que é que. En hij deed wat hij zin in had. Ele ia no hotel, door zijn comunicação com a Alemanha, seu hotel estava para 6 lunas completamente volgeboekt. En zijn hotel was 6 maanden helemaal volgeboekt. Plus com optie die bom mais. En met de optie om nog een jaar helemaal volgeboekt. Leur estava daar de koning van de koningen. Leur dat wat de rijden. Dat is aan mij, met por hasi, lo que me que. Hij zei tegen mij, ik kon doen wat ik ook wou. Estava dat in casa 6 in de trap in het hotel. Hij had bijna 600 man die voor hem werkten. Zijn mama estava atrás. Zijn werkte. Zijn moeder werkte voor hem, zijn kinderen. Leur estava daar een koning. Leur was echt een koning.
Pero 5 anos passados, Maar 5 jaar geleden eu me abrir o hotel. moest het hotel open gaan. Dia 25 de dezembro. Op 25 december. De sola noite. En op 1 nacht. O tsunami passa vai com mama. Toen kwam de tsunami en nam de moeder. Com o hotel. Met het hotel. Com tradona. Met de werknemers. Com placa. Met het geld. Com tu cos vai. Alles mee. En de tsunami nam alles mee. De sola noite. Op 1 nacht. Ela perde tu cos. Heeft hij alles kwijtgeraakt. Eu estava chorando no momento que contamos o testemunho. Hij was aan het huilen toen hij zijn getuigenis met mij deelde. Também entendendo, sua mama tá baitando, não pode sua mama. Hij zag zijn moeder gewoon weg aan het water en hij kon niet grijpen. En zijn kind kwam langs en hij kon niet grijpen, want hij kon zelf niet loslaten. Want als hij zelf zou loslaten, dan zou hij ook meegaan, was hij ook gestorven. Maar ik wil zeggen, zoals het leven van Lourdes. En de getuigenis van zuster Lucille heeft me ook gezegend. En ik weet ook dat God een plan heeft in jullie levens. En iedereen in een andere gradatie. Maar ik wil zeggen dat de plan van God is een perfecte plan. Dios não começa nada lá que imitar para sombra. God begint. Sim, Babino. God begint niet met iets. Pas ontem wintervorst, dan moet je frio e fogo in de betrap. En laten voor de helft omdat er wintervorst is. Lo que Dios começar está acabé. Wat God begint. E diz lo que Dios começar está acabé. Wat God begint zal hij ook voleindigen. E não sabe como compro de meu mente bom. Ik weet niet of je me begrijpt vanmorgen. Lo que Dios começar de minha vida está acabé. Wat God begint in je leven zal hij ook voleindigen. O Bíblia nós não tinha paciência. Heel vaak hebben we niet de geduld. Para nós que daqui do saco Deus está Deus. Zodat we kunnen stil zijn en beseffen dat God echt God is. O Bíblia nós está usando mais, dat engano pinta magnetron aqui não, irmão. Ik had zin om hier een magnetron te tekenen. Deus. God. €50 para se maken. €50 voor deze week. 1 minuut. 1 minuut. Laat het loren. Piep, piep, piep. Laat het even draaien. Piep, piep, piep. Magnetron. Magnetron. É €50 minha. O Bíblia nós estroba, nós expedicionam. En zo heel vaak dan belemmeren we onze eigen gebeden. O Bíblia. Heel vaak. Nós estamos ocupados com outra coisa. Dan zijn we vaak bezig met andere dingen. Com a realidade, a bendição está passando por jij. En dat de zegen gewoon langs jou gaat. En tu tem coisas mais bonitas ainda. En er zijn nog mooiere dingen. Bíblia nós está em tiki. En soms krijgen we een beetje. Pero nós que mais. Maar we willen nog meer. Deus hat uns €5 God heeft €5 gegeven vandaag. Vader Santo 10. Vader 10. Deus hat uns 20. God heeft 20 gegeven. Vader Santo 50. Heilige Vader 50. Dan is het dubbele mas. Dat betekent niet maar staan te We dubbelen niet meer, maar we vragen nog meer. Deus 100. Heer 100. En toen kan je bisa? En wat zeg je? 1000. 1000. Hey! Zie, dat is niet nog staan. Zo zijn we. Not exemplar male da. Het is geen slechte voorbeeld. Zo besaken we Dios in turcospa. Want je weet dat je God alles heeft voor jou. Aí me tem que me tata. Vanmorgen wil ik zeggen, Vader. Me quinca 1000% de mo palavra. Ik zal 1000% steken in jouw woord. Bendicioname segundo voluntad. En zegen mij zoals u dat zegt. Menos algo de más gente que tengo que bisa Dios. Ik wil niet of er mensen hier vanmorgen zijn. Hoe lo que vas a behar de este seizoen de bien God, alles wat we gaan doen in deze seizoen. No así es sin mí. Doe het niet zonder mij. Ja, staan we dan. O igreja não pensa em mim. Vanmorgen, ik denk dat ik bij de verkeerde gemeente. Deus, com esse imagem, com a ainda do bem aqui botar, botem temos pensamento Deus, só para ver os seus com botar bem bendicionar. Não assim é sem mim. Oh God, alles wat je hebt in deze week en deze jaar dat je voor mij hebt voor mij, doe het niet zonder mij. Tata ko botar bem sana, hallo, no lumidari ba mi. Oh Vader, als je hebt genezen, vergeet mij niet. Abo tata ko botar baixa euro, no lumidari ba nos. Vader, als je euro's gaat storten, vergeet niet op ons. Anto também palavra, então você Lord, whatever you do in this season, please don't do it without me. Don't do it without me. Lord, wherever you do in this season,